Ik ben Margriet van Drongelen van de Stadsraad van Oostburg. Ik maak deel uit van de werkgroep Groen. De werkgroep Groen zet zich in, dat is heel duidelijk, om het centrum van Oostburg groener te maken. En de werkgroep Groen heeft dan sinds een paar jaar het fietsenplan opgezet. Dat iedereen kent dat, die gekleurde fietsen met die bloemenmandjes. En daar ziet Oostburg er veelkleuriger door uit. Nu onlangs is dan het project opgestart dat de rotondes aangepast moeten worden. Die moeten ook beplant worden en daar moet ook een kunstwerk bij komen. Toen zei wij als werkgroep, weet je wat, wij gaan meedoen aan die prijsvraag. En met elkaar hebben we besproken dat we het mooiste zouden vinden als daar grassen in komen. Grassen die blijven het hele jaar door, mooi. En als kunstwerk, wat ook een voorwaarde was voor de nieuwe rotondes, dachten we die eenhoorns die straks weggaan uit het centrum, die zijn heel goed te gebruiken om de rotondes op te fleuren in groepjes. Je kunt dat op 3 rotondes in verschillende groepjes doen. En dat hebben we ingestuurd. En ik zie er hier 6 staan. Er zit er 1 hoog in de boom. Andere staan op de grond. En linksachter staat er hier 1 op de schildersezel. En dat is het ontwerp Nieuw Leven van de groep Groen van de Stadsraad Aardenburg. En dat is het winnende ontwerp vanuit het publiek gekozen. Mensen, een applausje zijn we voor dit winnende ontwerp. Yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán.